Hey, kennen jullie mij nog? Het is mijn vierde filmpje tot nu toe. Horen jullie dat? Nee, laat maar. Kennen jullie iets van de padden? Hey, de padden! Wat verdomme de padden! Als je neus kan je mutsen redden. Als je me nou zegt, kennen jullie me nog? A380, put your hands up in the air, put your hands up in the air. Milk Inc. Elio, Elio. Niemand komt als je Elio roept. Elio? Bye. Wacht. Het was mijn